gaat in den korf. Onder de opgewektheid van den eerste aanblik. Onder de glanzende herinnering aan de schone dagen. Onder het zwijmelend komen en gaan dat hij verbindt met bloemen, stromend water, azuur, met de zo vredige overvloed van al wat schoonheid en geluk vertegenwoordigt. Er schuilt inderdaad onder al dit verrukkelijke voor het oog een der droevigste tonelen die men maar aanschouwen kan.